Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een oproep aan ambtenaren. Dat heeft allemaal te maken met de vergadering die vanmiddag in de Ansingstraat zal worden gehouden tussen het centraal georganiseerd ambtenarenoverleg en de regering. De ambtenaren willen dat de korting van 12,5% op hun salaris wordt teruggedraaid. De regering wil dat ook, maar die wil niet verder teruggaan dan 1 januari 2024. Terwijl de ambtenaren willen dat het teruggaat tot 1 januari 2023. Het heeft allemaal te maken met de korting die is opgelegd als gevolg van de COVID-leningen. Nou, vanmiddag om 2 uur wordt er over vergaderd tussen regering en ambtenaren. Maar nu heeft Wim van Lamoen, adviseur van vakbond Straf, alle ambtenaren en gepensioneerden opgeroepen daadwerkelijk naar de Ansingstraat te komen om te laten merken dat men het niet eens is met een beperkte teruggave van die 12,5%. Ambtenaren moeten ervoor gaan staan dat het daadwerkelijk tot en met 1 januari 2023 wordt teruggedraaid. Dat zegt Van Lamoen. Dat geldt voor ambtenaren, maar ook voor gepensioneerden, omdat het natuurlijk nog geïndexeerd moet worden. Het salaris van 2023 en op basis daarvan krijgen ze een pensioen. Dus het is belangrijk, zegt hij, dat veel mensen laten weten dat ze niet eens zijn met de stellingname van de regering. Om 2 uur begint de vergadering bij het gebouw van de SER. Hoge straffen geëist voor ontvoering. Gisteren stonden 4 mannen voor de rechter. Dat heeft allemaal te maken met de ontvoering die op 10 januari van dit jaar plaatsvond. We hebben er vaker aandacht aan besteed. Een ondernemer werd in een auto gesleurd, werd geboeid. Hij kreeg ook voor zijn ogen iets dat hij niet kon zien wat er gebeurde. En binnen 24 uur werd hij weer vrijgelaten. Maar wat zich precies heeft afgespeeld, daar kregen we gisteren wel een beeld van. Er zou namelijk 200.000 gulden losgeld zijn betaald voor de ondernemer. Die zou zijn bedreigd. Er zou ook een pistool in zijn nek zijn geduwd. De mensen die gisteren voor de rechter stonden ontkennen allemaal dat ze er mee te maken hebben. De ondernemer heeft zijn verhaal verteld. Volgens anonieme getuigen is er 180.000 gulden losgeld betaald. Maar wat het ook zal worden, er zijn 4 straffen geëist tegen de mannen tussen de 6 en de 8 jaar. En die krijgen dat op 23 oktober te horen of ze daadwerkelijk de gevangenis in moeten voor deze periode. 2 Jamaicanen opgepakt voor moord. Die zaak heeft te maken met een moord die afgelopen zondag in Montagna is gepleegd. Voor de toko Xing Dai is daar toen een man doodgeschoten. Hij had kort daarvoor een vrouw een klap in het gezicht gegeven. Het slachtoffer is Romario Willems, geboren in Jamaica. Hij is 28 jaar oud geworden. En dinsdag heeft de politie op de luchthaven een 24-jarige Jamaicaan en een 23-jarige vrouw aangehouden. Die worden verdacht van betrokkenheid bij de moord. Naar alle waarschijnlijkheid gaat het om de vrouw die de klap heeft gekregen en de man die vanuit een auto op Romario Willems heeft geschoten. De zaak is nog verder in onderzoek. Maatregelen voor hitte op scholen. Het ministerie van Onderwijs heeft gisteren een brief gestuurd aan alle schoolbesturen om voorbereid te zijn op de hittegolf deze maand. Het wordt heel warm in de klas en daarom moeten de scholen klaarstaan om op het moment dat er code geel wordt afgekondigd door het meteo een nieuwe schema in te voeren. En dat betekent voor het funderend onderwijs dat de scholen om 12 uur 's middags mogen sluiten. Voor het voortgezet en beroepsonderwijs dienen lessen verkort te worden naar 30 minuten per lesuur. Er wordt veel hitte verwacht in september en het ministerie wil dat scholen voorbereid zijn. Die moeten er ook zorg voor dragen dat leerlingen en docenten zoveel mogelijk koel drinkwater ter beschikking staat. Corruptiemonitoren op Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Tenminste, dat is het idee van een Nederlandse parlementariër. Tweede Kamerlid Peter van Haasen van de PVV heeft hierover vragen gesteld aan staatssecretaris Zsolt Sabot. Het gaat over politieke instabiliteit en corruptie in het Caribisch deel van het Koninkrijk. Van Haasen vraagt aan Sabot of hij een rol ziet voor de Nederlandse overheid om corruptie en integriteit in de autonome landen binnen ons Koninkrijk te monitoren volgens dezelfde criteria als Transparency International. Ook vraagt hij de staatssecretaris of hij op de hoogte is van de instabiele politieke situatie en de wijdverspreide corruptie in Curaçao, Aruba en Sint Maarten.
Ambtenaren willen ook bonus. Dat heeft allemaal te maken met de toezegging van minister van Financiën en Gezondheid, Javier Silvania. Die heeft eerder deze week aangekondigd dat het zorgpersoneel van het CMC in december een eindejaarsbonus van 1000 gulden ontvangt. Andere ambtenaren, of de ambtenarenbonden, die hebben nu gezegd: waarom krijgen de ambtenaren niet dat geld? Ambtenaren die werken ook hard voor het land en die hebben ook recht op een eindejaarsbonus. In het verleden was dat standaard, dat ambtenaren een eindejaarsbonus kregen. Daar is de afgelopen jaren wel de klad in gekomen. Dat was nooit zo'n bedrag als 1000 gulden. De minister wil het geld geven aan de werknemers van het CMC, omdat ze hard werken. Tegelijkertijd is er in het CMC nu discussie of het geld niet gebruikt moet worden voor de afbetaling van schulden, zoals de directie eigenlijk voor ogen staat. Maar de mensen zeggen van, als dat geld er daadwerkelijk komt, moet het ook ten goede komen aan het personeel. In ieder geval, de ambtenarenvakbonden die hebben aan de minister gevraagd of zij ook recht hebben op zo'n eindejaarsbonus. De broeders en zusters van het CMC kunnen voor het eind van het jaar in ieder geval een bonus tegemoet zien. Verkopers houden de boel op. Dat gaat natuurlijk over de situatie die nu bij de Fondation Marche Nobo aan de hand is. Er is al meer dan 2-3 weken, bijna een maand, een plan om te zorgen dat de mensen uit het pand gaan, zodat de komende jaar het helemaal hersteld kan worden. Nog steeds zijn niet alle mensen vertrokken en vandaag wordt de stroom afgesloten. Directeur van Fondation Marche Nobo, Lieselot Braaf, die zegt dat het jammer is dat niet alle verkopers daadwerkelijk ook zich aan de afspraken houden. En dat het vervelend wordt als de mensen nog zitten terwijl er gewerkt moet gaan worden en er geen stroom voor de winkeliers is. Dus die situatie wordt nog bekeken. In ieder geval heeft onze fotograaf beelden van de bijna lege plek genomen. Zodat u ziet dat het allemaal nu buiten de deuren zich afspeelt. En mensen die spullen willen komen op deze plek daadwerkelijk daar voor de deur moeten gaan staan. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Dan gaan we naar Bonaire, want daar heeft het water- en elektriciteitsbedrijf WEB een persconferentie gegeven over de vele stroomuitvallen van de afgelopen periode. Dat heeft volgens de WEB-directeur Roy Silberi te maken met een ongekende grote vraag naar stroom. Dat heeft te maken met de hitte, waar we op Curaçao ook te maken mee hebben. Schade aan bouwwerkzaamheden aan het net. En de druk die daardoor op het net komt, dus dat er meer wordt gevraagd en minder geleverd kan worden door die schade die door bouwwerkzaamheden aan het net is toegebracht, dat zorgt voor onderbrekingen. WEB heeft opnieuw haar excuses aangeboden en gezegd dat er hard gewerkt wordt om te zorgen dat dit niet nog een keer voorkomt. Men hoopt dat het is opgelost. Een garantie kon niet gegeven worden, maar in ieder geval was er daarmee meer duidelijkheid voor de bevolking van Bonaire. En vooral die toename van de vraag is opvallend, omdat het om meer dan 5% meer vraag naar stroom gaat. En dat heeft vooral te maken met de airco's.
Dan gaan we naar een situatie waar we bij Extra Journaal al lange tijd aandacht aan hebben besteed. Het verzoek van een verloskundige om zelfstandig te kunnen werken op Curaçao. Het gaat om Lisanne van Heiningen. Ze diende 2,5 jaar geleden haar vergunningsaanvraag in. Ze heeft heel veel voeten in de aarde gehad, maar nu heeft ze haar vergunning. Ze voerde deze strijd samen met haar man Steffen van Heiningen, geboren op Curaçao, naar Nederland gegaan om te studeren en met zijn vrouw hier teruggekomen om te zorgen dat ze als verloskundige praktijk daadwerkelijk een bijdrage kunnen leveren aan Curaçao. Aan hem de vraag, waarom heeft het zo lang geduurd voordat die vergunning kwam? Kan hij dat uitleggen? Nou ja, eigenlijk niet, want ik heb die vraag is nog steeds niet beantwoord door GMN. Wel, toen we de vergunningen op hebben gehaald, heb ik natuurlijk met GMN gesproken van joh, waarom heeft het zo moeten gaan? Mijn conclusie is dat er heel veel onduidelijkheid was intern, wat nou wel, wat nou niet mag. En vooral ook hele slechte communicatie. Dus nou ja, intern, daar weet je natuurlijk al minder over, maar ook naar ons toe. Dus het verhaal kastje naar de muur eigenlijk. Ja, maar jullie hebben volgehouden en wat ik zei, we hebben elkaar vaker gesproken in de afgelopen tijd. Omdat er een verloskundige zou moeten zijn op Curaçao waar mensen gewoon naartoe kunnen gaan als ze die hulp willen krijgen. Dat was niet mogelijk voor lange tijd, dus we zijn naar de rechter gegaan. Is nu alles helemaal rond? Mogen jullie opereren zoals jullie willen? We mogen opereren zoals we willen. Tuurlijk zijn er nog kwesties zoals aansluiten bij verzekeraars. Dat is bij de meesten natuurlijk gelukt. Ja. Maar eigenlijk, wij zijn gewoon up and running. En de wachtlijst groeit alleen maar voor onze verloskundige zorg. Hoe kijk je erop terug? Je bent zelf geboren op Curaçao. Jullie zijn teruggekomen, of jij bent teruggekomen hier zo met je vrouw naar Curaçao. En dan heb je 2,5 jaar een gevecht moeten leveren in plaats van dat je daadwerkelijk aan de slag kunt gaan. Ja, jammer eigenlijk. Kijk, niet geheel onverwachts natuurlijk. Kijk, ik ga er niet heel naïef in. Ik kom hier terug met een liefde voor mijn eiland. En je wordt tegengewerkt, dat hoor je natuurlijk van veel mensen om je heen. Maar als we gewoon gaan nadenken over hoeveel eilandskinderen wel terug willen komen. Maar dit is een van de voorbeelden waardoor het dan toch wat afschrikt. En dat is nou ja, in grote lijnen gewoon mijn mening over. Jammer dat het zo moet gaan. Het was helemaal niet onze intentie en ons doel om het ook tot een rechtszaak te laten komen of wat dan ook. Dus dat vooral. Maar die houding, hè, dat is wat landskinderen in Nederland zeggen van ja, ik wil geen gevecht. Ik wil gewoon aan de slag kunnen gaan. Ze hoeven ook geen rode loper, maar ook geen tegenwerking. Kijk, je hoeft zeker geen rode loper. Je moet er gewoon voor werken. En dat hebben wij ook zeker gedaan. We werken keihard voor wat we hebben opgebouwd tot nu toe. En ik denk dat dat ook echt het grote verschil is ten opzichte van, nou ja, als we Nederland nemen als voorbeeld. Ten opzichte van hier, het is hier harder werken. Dat is simpelweg zo. Ja. Maar om zo tegengewerkt te worden lijkt mij niet nuttig voor als wij willen bereiken dat er meer eilandskinderen terugkomen. En dan gaan we naar internationaal nieuws. In Peru is er geschokt gereageerd op het overlijden van voormalig president Alberto Fujimori. Hij is 86 jaar oud geworden en zijn overlijden heeft tot veel commotie geleid. Aanhangers zijn de straat op gegaan. Zijn lichaam wordt volgens de dochter van Fujimori donderdag overgebracht naar het Museo de la Nación in hoofdstad Lima. Dan kunnen mensen afscheid nemen en er zijn 3 dagen van nationale rouw afgekondigd. Fujimori leidde Peru van 1990 tot 2000. Dat deed hij met ijzeren vuist, zoals dat werd genoemd. En hij is uiteindelijk afgezet voor corruptie. Hij zat lange tijd in de gevangenis, maar kreeg in 2023 gratie vanwege zijn slechte gezondheid. Hij heeft onlangs nog bekendgemaakt dat hij weer mee wilde doen aan de presidentsverkiezingen van 2026. Er zijn nog veel mensen in Peru die achter hem staan. En dat zijn ook de mensen die nu in shock de straat op zijn gegaan. En ze willen ook afscheid van hem nemen. In ieder geval is er een periode van 3 dagen nationale rouw. En daarna krijgt hij een staatsbegrafenis. We houden het voor u in de gaten en ik hoop dat u blijft kijken. Morgen zijn we er weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.